Jij blijft maar je stoploss raken en dit hier is precies waarom. Jij snapt niet het verschil tussen interne en externe marktstructuur. Als we kijken naar Bitcoin, is dit de laatste externe lower high voor deze lower low. Dus het moment dat deze high niet gebroken wordt, zijn we gewoon bearish. We gaan alleen maar sellen. Nou, wat ik denk dat heel veel mensen doen, is zeggen, hey, kijk, we hebben hier een lower high. Hey, we breken hem, dus ik ga buyen. Hey, we breken hem, oh, we mogen weer buyen. Hey, we breken hem, we mogen weer buyen. Nou, als dat gebeurt, wat zien we dan? Dat bij elke high komen er nieuwe buyers in de markt. Nou, omdat de externe structuur nog bearish is, zul je zien dat al deze liquidity van jou en jouw collega's uiteindelijk uitgenomen wordt en dat er dan pas een bullish reactie komt. En dat komt dus omdat jij niet wacht op een break van de externe structuur, maar alleen van interne structuur. En intern is ondergeschikt aan extern. Volg mij voor meer van dit soort content.